De eerste wedstrijd van dit seizoen pakten de Harkemaarse boys ook al een oefening op IJsselmeervogels. Doe thuis op de Bosk wat het 3-1. Nou begint de thuisploeg goed onder de wedstrijd. De koprenners spelend in de reed-witte shirts krijgen in de 12e minuut een vrije trap. En die wordt verzilveren door Nick Kuipers. De ploeg van Jan Zoutman dus op een 1-0 vastsprong, maar de boys spelen goed. De vangbal is van Jacob de Vries. Die ziet de vrijstaande man. En vindt aan de linkerkant Roel van der Meulen. Die houdt hem dan in één keer weer terug aan Dennis Krone. Die shot dat vrij voor de keeper zit Martijn Barto. En die met je sokkenkansen net Jan. De spits maakt het al. 1-1 de liekmaker. En Harkemaarse boys wordt beter. De vrije trap van Mart Dijkstra belandt nog op de lotte. Maar voor de rest wordt het toch 2-1 voor Harkemaarse boys. Slordig balverlies. En Sjogres naar deze vlijmscherpe counter. De lange bal op Harvey Bishop. Houdt het oersjog en vindt Dennis Krone. En door de voeten van de keeper van IJsselmeervogels 2-1. Een onval oer 5 schieven. Krone luidt hem waarom op Van Wijk. Jouwt hem diep. Bishop is er dan van trog. De linksboeten shot dat Dennis Krone van de keeper zit. En poort dan de doelman vrij. En na de rest zet Harkemaarse boys terug. De ingooi van Leslie Vellinga komt hier van de voeten van Roel van der Meulen. Wat een geweldige poeier van de Harkiet. Wat een goal. Van dik 24 meter in het kruis. Daarbinnen vanzelfs de lekkerste. En dus 3-1 voor de boys. Weer minder paas dan van IJsselmeervogels. Jouwen de boys dus weer balbezit. En dan Krone op Bishop. Stuurt René van der Wij er van terug. En die maakt het de fjouweringen. Wat een wilde van de boys. Een fjouwering vastsprongt in de koprenner. IJsselmeervogels zet toch wel aan. Word ik zo nou dan gevaarlijk. Komt nog op fjouwen 2. Schet is de doelpuntenmaker. Maar de Harkemaarse boys wint zijn eerste wedstrijd onder leiding van de nieuwe trainer Peter Meinersma.